Ik heb een indrukwekkende reis achter de rug samen met mevrouw Johanna. We zijn naar Krakau geweest, stad in Polen. Nou, en dat leidt op een steenworp afstand van Auschwitz en Birkenau. De vernietigingskampen uit de Tweede Wereldoorlog. En onze reis naar Krakau was dus eigenlijk bedoeld om een bezoek te brengen aan Auschwitz en Birkenau. Dat heeft ontzettend volle indruk maken. En wat ik denk, als ik daar, toen wij daar door die kampen ran, het ergste wat meesten met elkaar aan kennen, nou dat is daar gebeurd. Het is het centrum van alle kwaad en haar die in een mees leeft, die vindt daar. Het is ongelooflijk wat ze daar meesten aandienen hebben. En ik heb dat probeer te begrijpen en ik heb daar nooit een antwoord op vinden kent van. Ik heb net begrepen kent waarom mensen met dit aanwaan kennen. Hè. Waarom was dat bijvoorbeeld die Joden uitroeien zoest. Het had totaal geen zin. Ik kon er geen aanleiding in. Ik heb me erover verbaasd hoe Duitse officieren bij me komen, om tafel zitten gaan en serieus praten over hoe ze een volk uitroeien moeten. Daar zitten ze gewoon op te praten. Dat is gewoon onvoorstelbaar. Dat is gebeurd en dat is nou de Santa Hierlien. Ik bedoel, dat zijn nog mensen die daar verantwoordelijk voor zijn, die ik heb ze zelf net kend, maar het wie mogelijk dat ik ze kent hier. En als dan zitten we in 2 onderdelen. Hij is aan de ene kant de Auschwitz, het kamp waar alle arbeiders, de zogenaamde arbeiders opgesloten zitten. En Birkenau, waar alle de verbranding is overstaan. En Birkenau is een heel groot veld. Het is mooi groen en er staan alle keer prachtige treurwilgen en er zijn mooie paarden en dat is nou nog steeds zo. Dus de kerst als bezoeker kerst de paarden nou rennen onder de treurwilgen terug. Dus precies dezelfde paarden die de geselecteerde Joden langs ran naar de vernietigingskampen. Ze wisten op dat moment nog net. Als die trein eraan kwam, daar stonden de Duitse militairen, die stonden de mensen op te wachten, die werden uit de grond gesleurd. En dan wees Ien, de goeien, die nog de mensen in staat waren om te werken, die mochten dan naar rechts, die ran naar richting kamp. En er was 1 vingerwijzing van de doodouw, want de mensen die dan naar links moesten, die gaan naar de gasovers. En ja, dat is toch bijna net. Daar stond daar die brawlen maar verzinningkast. En dan denk ik, ja, dan komt zo'n man die komt jongs thuis en die gaat lekker eten. En ja, nou, leuke dag. Nou, niks bijzonders, er is eigenlijk niks gebeurd. Ja, nou, zo praten ze er over. En het is echt zo onbegrijpelijk dat mensen dan dat al die kampbeulen, die moesten dan op die eerste een verzetje hebben, want het was dan wel zwier om elke dag Joden uit te roeien en te verbranden. Dus er werden regelmatig grote feesten voor hen georganiseerd en uitstapjes, zodat ze even afgeleid werden van het werk waar ze mee bezig waren. Nou, in die entourage spelen ze dat al jaar al. En de rest rennen wij door dezelfde voetstappen die mensen dienen hebben, die naar de kampen gaan en naar de gaskamers gaan. En dan probeer ik het te begrijpen. En dan denk ik van, hoe is het mogelijk dat men het dwang kent? Nou, dat is net te begrijpen, want ik kan in de hele wereldgeschiedenis niks ontdekken wat erger geweest is dan dit. En ja, aan de andere kant denk ik van, hoe is het mogelijk dat mensen zich dat ik al jaren gewurrel lieten? Waarom vervluchten ze net massaal? Waarom kwamen ze net massaal in opstand? Dus ja, ik stel mij grote vraagtekens daar. En daarom denk ik, en dat is mijn conclusie, in een bezoek aan Auschwitz en Birkenau, dat is net genoeg. Eigenlijk moest er regelmatig terugkomen om te proberen te begrijpen waarom er zulke verschrikkelijke dingen in de geschiedenis van de mensen gebeuren. Ja, dat is eigenlijk de les die wij daaruit trokken. Daarom maak ik dat een hele indrukwekkende ervaring. En een indrukwekkende ervaring die altijd weer een verval krijgen zal. Wij zullen er dus toch altijd wel weer terugkomen. Omdat we het net begrijpen, dat is het. We begrijpen het net.